Hoppakee, dat doen we nog even een keer op mij. Goeien allereerst, welkom bij Iepen Up Live. Hey, ja, gelukkig maar. Welkom van uit Neushoorn, welkom de meesten thuis op de stream of in de app van de Omroep. Deze Iepen Up Live gaat over de nieuwe expositie van Erik van Hoven in het Rijksmuseum Van Doek. Ik hoop dat ik het goed uitsprutsen ga. Misschien denk je hem wel, waar is die gekke vrouw die er om je heen praat, die thuis zit? Maar dat is uw tolk, Amarens. Hallo Amarens, hoi. En dat betekent dat onze gast Erik alles verstaan kan. Als je nou Fries praten of Hollands of wat dan maar ook. Want er wordt van hem tolkt. Als hij tenminste Erik even niet doet. Ja, daar wie het alweer. Dus als je hem vragen hebt of je wil wat vertellen of dan wil je hem wat vragen, kan dat in de taal die je willen. Want hij krijgt alles mee dankzij Amarens. Mooi. Ja, Amarens. Applaus voor Amarens. Als je thuis vragen hebt, dat kan, stel ze gewoon in de comments bij Facebook. En dan zien we Sjen dat we die ook beantwoord krijgen kennen. En als je denkt, wat ziet hier gezellig uit, dat klopt, kom dan nog gewoon even del. Normaal zou ik dan nou uw gast introduceren en hier het podium hellen. Maar wij maken deze uitzending te jaren met het Fries Museum. En bij een opening van een expositie wordt er altijd eerst een praatje houden. Om de kunst, de kunstenaar, et cetera, het hoe en waarom te introduceren. Dus daar ben ik hier nou bij Eelco van der Lingen. Eelco, hoi. Welkom. Dankjewel. Hoe maak je het? Goed, goed. Bij zo'n opening wordt altijd een soort speech, zeker praatje gehouden. Ja. En dat ga jij dit keer doen. En waarom ben jij daarvoor de aangewezen persoon? Ik ben de conservator van het Fries Museum en de curator van de tentoonstelling. En een curator betekent dat je de kunstenaar uitnodigt om in het museum tentoon te stellen. Dus het is eigenlijk allemaal jouw schuld. Het is mijn schuld, ja. Maar volgens mij wel een fijne schuld om op je schouders mee te torsen. En dan bij zo'n opening, waar misschien mensen die thuis kijken of die hier zijn eigenlijk zich niet zo bij kunnen voorstellen. Waarom niet gewoon linkje doorknippen en hup naar binnen? Ja, dat zou op zelf ook wel kunnen. Maar vaak willen mensen toch iets van een beetje een boodschap meekrijgen van waar ze naartoe gaan, hoe ze naar moeten kijken, waar ze op moeten letten. En ze willen ook gewoon welkom geheten worden. En, dus daarvoor hoort een praatje. Nou, het is een mooie primeur, want dat praatje hebben we dus hier nou al, in steeds van op de opening. Wat betere introductie dan van uw hoofdgast als degene die het hem uitzocht had. Dus om die het wordt. Dames en heren, Eelco van der Lingen. Ja, dank jullie wel. We zijn nog aan het opbouwen. Het gevolg is dat ik het een beetje tussendoor heb moeten doen. Ik ken hem nog niet uit mijn hoofd. Zaterdag wel. Kom als je nou zaterdag op de opening bent, ken ik hem uit mijn hoofd. Nu nog niet helemaal. Dus ik lees hem een klein beetje voor. En als hij nou niet leuk is, dan zeg het vooral, want dan kan ik voor zaterdag nog iets anders bedenken. Ik ga overigens ook net doen of ik in het Fries Museum ben. Want anders werkt het niet. Anders klopt mijn tekst ook helemaal niet meer. Dus van harte welkom bij Van Doek van Erik van Hoven in het Fries Museum. Ik ben Eelco van der Lingen, de conservator van de curator van de tentoonstelling. En we zijn in een museum. Een museum is een plek voor waardevolle kunstwerken. Het is een veilige plek met een geluidswerende situatie. Er is geen vocht, er kruipen geen beestjes rond. De temperatuur is goed. Het is een perfecte plek om kunstwerken te presenteren en om ze te bewaren voor de generaties die na ons komen. En het bewijs hangt hier op de tweede etage, waar u een aantal prachtige Rembrandts kunt zien, die al eeuwen oud zijn en keurig goed zijn gebleven dankzij onze goede zorg. Als iets heel waardevol en bijzonder is, dan wordt het bewaard in een museum en tentoongesteld al daar ook. Het is enerzijds een kluis en anderzijds een tempel voor hele bijzondere objecten. En het werk van Erik van der Hoven lijkt er op zijn plek. U zult het zo meteen op zaal zien. Het oogt zeer waardevol. Prachtige decoraties sieren glimmende metalen. Het beschilderde en ingelegde houtwerk glanst. En er zitten overduidelijk vele arbeidsuren in van talentvolle ambachtslieden. Het zijn de industriële juwelen van Van Hoven. Ze ogen monumentaal en exotisch, complex en imposant. En het is allemaal overduidelijk met heel veel liefde en plezier gemaakt. Dat straalt er vanaf. Dit werk hoort in een museum, klaar om bewaard te blijven voor de generaties na ons. Maar als we het werk zo beschouwen en bespreken, dan doen we het werk
Erik van Hoven en alle mensen die bij betrokken zijn toch een beetje tekort. Want het werk bevindt zich niet in het museum, ook al zien we het daar staan. Nou is dat misschien een beetje een gekke vaststelling van iemand die best heel lang bezig is geweest om dat werk in het museum te krijgen. Maar ik durf wel te zeggen dat het werk zich buiten het museum bevindt. Als we gewend zijn aan de indrukwekkende schoonheid van de objecten, dan blijkt namelijk dat er achter het werk een veel groter verhaal schuilgaat. Dit verhaal gaat niet over glimmend metaal of mooie versieringen. Dit verhaal gaat over ons, over onszelf. Dit verhaal vertelt hoe de wereld zich ontwikkeld heeft, hoe mensen hebben rondgereisd, elkaar beïnvloed hebben en hoe we continu nieuwe productiemethodes hebben ontwikkeld. Het werk verhaalt over de behoefte van de mensen om zich te laten gelden en de behoefte van landen om zich te laten bewijzen en de effecten die dat heeft gehad op heel veel andere mensen. Het werk verhaalt over grote ontwikkelingen in de wereld, maar ook over de daden van enkele mensen. Die enkele mens kan een ambitieuze ontwerper zijn die een glanzende sportwagen wilde ontwerpen. Maar het kan ook een eenvoudige ambachtsman zijn die als droom had ooit een vliegtuig te bouwen. Het werk van Van Hoven neemt ons mee in werelden vol nostalgie en geschiedenis. Klassieke technieken worden ingezet voor een verhaal over een mislukt Italiaans autootje dat nu juist voor een betere wereld had moeten zorgen. Een vliegtuigmotor neemt ons mee over de oceaan en laat ons zien hoe een heroïsche eerste vlucht leidde tot een eindeloze stroom vliegtuigen die continu toeristen over de wereld verspreidt. Erik neemt ons mee op die vlucht en laat ons zien wat die ontwikkeling voor invloed heeft op een ambachtsman in de soek van Marrakesh, op de markten van Jakarta of de pleinen van Leeuwarden. Tegelijkertijd is het niet alleen maar nostalgie en geschiedenis. Er wordt ons ook een toekomstbeeld voorgeschoteld. We worden uitgenodigd om mee te fantaseren over alternatieve energiebronnen, andersoortige productiemethodes en de mogelijkheid om in de toekomst op een milieuvriendelijke brommer van versierkoper, rundebot en geitenvel te rijden. Erik neemt ons in een werk mee op een reis van Marrakesh naar Frankfurt. Maar hij neemt ons in gedachten ook mee op een reis van Marokko naar Zweden, van Indonesië naar Hinderlopen en van verleden naar heden. Hier in Friesland laat hij ons stilstaan bij de Friese geschiedenis en identiteit. Hij is het gesprek aangegaan met de vraag: als we een iconisch Fries motorblok zouden moeten kiezen, welke zou dat moeten zijn? En als we kijken naar Fries ambacht, met wie zouden we dan het gesprek moeten aangaan? Dat verhaal van de Friese motor wordt tijdens de tentoonstelling geschreven en u kunt de ontwikkeling van het verhaal volgen. In Marrakesh, maar ook in Harlingen, De Kniepen of Hinderlopen en natuurlijk in Leeuwarden zelf. Het verhaal van Erik van Hoven is zoveel groter dan de objecten zelf. De verhalen zijn te groot voor een museum. Ze trekken zich uit tot buiten de beschermde muren. Ze zoeken markten op, ateliers, winkels en pleinen. En daar spelen ze zich uiteindelijk af. Midden in de maatschappij. Als je goed kijkt, dan zie je dat hij niet een aantal mooie objecten in een museum plaatst, maar dat hij ons uiteindelijk een blik buiten het museum biedt. Daar wil hij uiteindelijk een plek veroveren. Ik wil Erik zelf heel graag bedanken voor de fantastische samenwerking, maar vooral voor de mogelijkheid om in het museum onszelf tegen te komen. Want wat hij in het museum laat staan, dat zijn wij zelf. We worden vastgelegd en veilig gesteld voor de generaties die erna komen. En dat is in een goed museum een fijn vooruitzicht. Erik, dank je wel. Eelco, hartelijk bedankt voor dit mooie verhaal en voor deze première hier. Ja, dat is een perfecte introductie van onze gast. Erik, please, if you want to join me here on stage. Applaus. That's your mic. It is on, I think so, yes. Please take a seat. Yeah, it works. Welcome. Thank you. Those were very nice words from Eelco. Absolutely, I almost cried. You almost cried. Okay, well... No, that's a joke. Well, this is... well, maybe we can make you cry later. I hope so. Yeah. In Friesland we have a saying. If they meet somebody, they say, van waar bist u er Ian? Amarins, hoe vertalen we dat? Ja. Who's your daddy? Who's your mommy? Who's your daddy? Who's your dad? Who's your mom? Where were you born? And they ask it so they can say, I know somebody from there, and they can make a picture. So the question for you is, van waar bist u er Ian? Good question. Basically,
I was born in Algeria because my father didn't want to make his military service. So this is how the story starts. So my father was in Brussels with my mother. They were both there, about 25-year-old. And then he didn't want to make a military service, which was compulsory at the time. So he continued studying. He studied engineering. Then he continued with architecture. Then he started medicine. Then at one point, the army showed up at the doorstep. It was a Friday night. And they just said, okay, so now you have three choices. Either you go to on Monday morning, you go to the airport and you start your civil service, or you go to the barracks because you start your military service, or you go to jail. And so you have three choices. Good luck. And they went. So they went to open this book on civil service, and the first country on the list for A was Algeria. They gave a phone call to that. It worked out. They went. So I was born in Algeria for that reason. And my parents also get this vibe about Africa, and they stayed in Africa all the way. Basically, they went to Cameroon after that, and that's why I grew up there. And so my family otherwise is mostly from various regions of the Low Countries. It spans from Antwerp to probably Holland as well. And it all ended up in Brussels since the 1900 about. Right, and it's very hip nowadays to ask, how do you identify yourself? Are you an African? Well, because you were born and raised there. Well, I'm born and raised there, and I feel home there. But I'm raised equally in Europe, and I feel European. And I spent 10 years in my life in Japan, and I feel quite Asian as well. Good. And so to some extent, I don't know, I feel like a bit of a citizen of the world. It's a weird word to say. I think it finds very arrogant to say that. It's a bit like, oh, you're that sort. But anyway, I feel comfortable about it anywhere, but mostly my approach is cosmopolitan. I often look here today with the politics is getting more and more sort of closed up. People get suspicious of each other, and I don't really understand it. Not because I'm preserved from, I've been a foreigner most of my life, so that doesn't go without suffering sometime. But at the same time, it allows equally to build empathy for others, what they do, what they share. And so anyway, I'm fascinated, and I'm more on the board of cosmopolitanism. Right. So as a cosmopolitan, you spent a lot of time in North Africa. That's right. You live in Marrakesh, you work in Marrakesh, you have your workshop there. How did you end up in Marrakesh to start working as an artist? Well, in 2010, my grandfather died, and he was quite a builder. He was an architect. And up to that point, for about 15 years, I was quite vagrant. I think I was in a quest for knowledge, and I just wanted to know how the others did the art. And I don't know, I was kind of, quite free like that. And I'm quite a vagrant. And then at one point when he died, I just thought, okay, now it's my turn to build something. Build a family, build a workshop, build relations, grow roots somewhere, decide. Not just be, all the time sort of on the road. And then this idea of the engine was already in my mind for quite a while. The idea of simply bringing all these craftsmen, I have seen them from Africa to Asia, all over, in Europe as well. Struggling, even though they were a depository of an immense knowledge. And by craftsmen, I don't mean only people that make clogs like the brothers that you all know so well. Schellon, yes, they're sitting over there. Please raise your hand, Hannes Schellon. Hey. Ja, applaus. Maar is het trouwens een van de woordpieken die te Schellon on had? Die van de Joen? Nee, hè? Wat verdikke. Valt me hoor, jongens. We'll get back to... we'll get back to you later. Yeah, but I'm talking also about the VH writers and all of the other people anyway that works with their hands and create stuff every day, know? So craft I'll quickly summarize for the audience. We gaan praten over... ik zei, van waar bist u erin? Nou, hij had in Noord-Afrika wennen, had in Europa wennen, had in Japan wennen. Hij voelt zich eigenlijk cosmopoliet. Ook al is het tegenwoordig misschien wel een beetje een vies woord, omdat te zeggen of arrogant. Maar ja, het is echt zo... Na al dat gereis en dat zien pakenverstoring in 2010... zeiden, nou wil ik eigenlijk zelf ook wat bouwen. Dat wie een bouwer, een architect. Hij wil een atelier. Hij wil hoe is een hiem. En een wierf, denk ik. Zat er wat zij een gezin. En is dus daar belonen. Daar kreeg er al een fascinatie met je motor. Want ik denk dat we alle al weten dat hij druk is met motoren. En hij neemt het woord crafts. En crafts betekent niks oors als ambacht. Dus meestal niet met de hand werkje. I quickly summarized. She summarized again. So it's probably a diluted message. But I hope you still agree. Sure. Shall we have a look
at one of the artworks that came from this idea, where you wanted to work with engines and craftsmen and crafts. Shall we go over there? Okay. So maybe you can tell something about it. And maybe you've seen our promo movie. We had these guys and girls here from the Fries Café Achterrieders over. And they were allowed to touch everything. Because when I asked, can they touch? Erik said yes. And the people from the museum fainted. And they were in shock. And where is he? Where's the guy from the museum who's from collections? Oh, there he is. Look, there he didn't want to be in the picture, but that's the guy. If you touch it, he knows karate. Yeah, so no more touching. Okay, and that also means in the museum you can't touch when you visit. They were the lucky guys. They touched everything. Okay, can you tell us what we see here? Sure. Just about the touching thing. I think touching is really part of it all, but it's true that everything comes with a rule. So, I mean, in a museum you can't touch, it makes sense. But whoever wants to touch is much welcome in Marrakesh, and come here and you can touch whatever you want, okay? But you have to deserve it. To deserve it, you need to come and travel there. Yeah. And you'll discover more than just touching, by the way. But anyway, this is... so, the story of my arrival in Morocco... straightforward. I went to Morocco because it was a place that had a huge diversity in craftsmanship. And I knew that if I wanted to make a V12 Mercedes engine with craft, I needed a wide variety of craftsmanship, right? And skills and materials. And Morocco has that. It has about 20% of its active workforce in craft. In Marrakesh, which is a 1 million soul city, like Brussels, it's half the population that's craftsmen. So that gives you an idea of scales. So basically, working with them, we remade entirely the 465 components of that V12 Mercedes from 2002. And what you see there is the alternator. I think if my team see it in that disposition with this fence around it on this tiny pillow that's so cute, they will faint, all right? Right, They'll be like, what the hell is going on here? Yeah. What's the Europeans' problems, really? But anyway, so it's here, and it's the alternator for that sculpture. Yeah, I don't know. I want to invite you to touch it, but... and what do we see here? What is it? So it's the alternator on this side here. Dynamo. Yeah. Toch? Yeah, dynamo. Pretty much. It's made of copper. It has several type of woods. The PCC... But he's touching it. He can touch it, yeah. I'm the artist. You're the artist. Yeah. All right, okay. So these are horn from bulls and rams, and it's actually a very old technique that comes from Andalusia. It's pertained mostly to the Jewish culture, so it's a Jewish craftsmanship that managed to turn a ram's horn, which is circular, into a flat surface. It's a lot of work. It's done now. It's vanished. The only one last master that managed to do this is 65-year-old and is pretty much dying now. He's actually the master of the foreman of the atelier called Dragon, who you can meet at the atelier at the opening. In a few days at the museum because he's coming. So anyway, it's a concentrate of a lot of different skills, and they all come from they have many ramifications. So often you find a craftsman working a certain type of method with a certain type of material, but then sometime out of war, people are moving, as happened today. So you have immigrants moving somewhere, they bring a technique, they don't find the same material, they apply it to a different material, and so on and so forth. And this is the organicity that makes craft beautiful in a living environment. This is also what makes, finally, at the end, I think, most of what we make as humans is made in such a way. Yeah. And that's the beauty of what this is supposed to speak about. I'll quickly summarize. Grappig is hij at meestal zeggen dit het makken hè, dan vallen zij dus flauw, omdat het hier op zo'n kersentje stiert en op zo'n pilaar en achter een stekje. Het is dus een dynamo en van ivoor tot koper tot alles zit erin. En met al je ambachtsmeesken die het dus stukje voor stukje met elkaar opbouwt. Hij vertelde dat in Marrakesh op 1 miljoen meesken, lieke voor meesken, dat in Brussel wenje of Amsterdam, zeg maar, de helft van de meesken bij de hand werkt. En eigenlijk net vaak samenwerkt, of net vaak samenwerkt dan soks, of steeds hetzelfde maakt. Maar wat tegelijk ook gebeurt is dat terug oorlog, volksverhuizing, crisis, etc. Meesken hinnen wij verhuisje. Een bepaalde techniek of ambacht haar wat ze kennen, maar het materiaal niet meer haar. Of het goede ark niet meer haar.
En die gaan dan eigenlijk op zoek naar orenmethoden om toch hun ambacht te doen. Nou, dat is juist eigenlijk hier al even rond. Maar voor hem is dat een beetje een metafoor. Hoe het was meestal examenleven in, of samenwerkje. Of hoe het eigenlijk iedereen bij elkaar werkt om iets van elkaar te krijgen. Dus voor hem is zo'n motor eigenlijk ook een vertaling van hoe het leven zelf in elkaar zit. Is that right? Good. Good. Thanks. We'll talk a little bit later, because now we're very curious about how does it look in Marrakesh? What happens there? What is it in? What do we have to imagine with it? Fortunately, we have Bart Kingma from Omroep Friesland. Hij is de documentairemaker van Omroep Friesland, dus al die mooie programma's op Nederland 2 en op de Omroep die er op snijden voorbinnen. Hij is een van de meesten die programma's maakt. Hier is in Marrakesh West. Had voor u wat fragmenten, mijn naam, en zal er even wat bij vertellen. Even een applausje voor u, Bart. Dankjewel. Ja, ik zie hem wat litten. Zoals Jacco zei, wij hadden al een paar keer West om beelden te maken. En wij gaan het proces van het maken van de Friese motor de komende maanden verder volgen. Dus wij gaan de komende maanden nog volle meer beelden maken. En einde het hier komt de documentaire op televisie. Maar ik moet eerst wat vertellen. Want het mooit mij oprecht, maar ik moet deze noffelijke jongen toch een beetje versteuren met een echte tragedie. Want ik moet het mooi hem namelijk even haar over de grote oerzonde. Dat mat, want oors kennen we het eerst net haar over de weerde van het werk van Erik van Hoven. De grote oerzonde. Vroeger, in het begin van het mensdom, wist elke ien, de vrouw is een eenheid. Alles is ien en dat ene, dat is alles. Elk onderdeeltje, een beam, een beest, een stukje ierde, de mensje, het is allemaal met elkaar verbonden. Maar als je in allen binnen we ien. In een hillig en eeuwig verbonden van het leven. En dat bewustwezen, dat bracht u de leefde. Want als je in harmonie met alles en elke ien om je heen leeft, kun je net oors als leefde Jaan. Maar leefde ging de oude volken dus met alles om. De jagers-verzamelaars die broeken van de ierde wat ze nedergingen en net meer als dat. Als ze genoeg gingen ze verder, zodat de natuur alle tijd kreeg om het kwad weer aan te vullen. Bezit konden ze net alleenig eerlijke broeklingen, dat wie er. Alles wie in balans, alles wie in. Maar doe kwam de grote oerzonde. Die hier de gedaante van de westerse mens. De westerse mens wie de eerste die volslijne eenheid verbruts. De westerse mens betocht namelijk bezit, betocht grenzen, betocht het eigendom van groen. En betocht daarmee dat ze de zaken naar haar honger zetten konden. Dat ze beesten daarmee konden als ze de les van hen. Dat ze de ierde beboortje konden, dat zij dat wonen. Dat ze meer nimmer konden als waarom Jan. En zo, en dat is echt een westerse uitvinding, ontstier je de dualiteit. Je hebt denken wat een lang verhaal, maar je snapt straks waarom ik dit al je vertellen wil. Alles in die dualiteit is niet meer ien, maar alles is twa. Alles staat los van elkaar. Dat is een stoel, dat is een lampe, dat is koffie. En dat zijn alle keer losse elementen. Sterker nog, do bist do en ik ben ik. En wij zijn beide vrije, zelfstandige wezens die prima los van elkaar bestaan kunnen. En als gevolg daarvan hoef ik dus geen relatie op te bouwen met die. En ik net maar die stoel, ik net maar die lampen, ik net maar die koffie. Ik kan er maar doen wat ik wil. Het had geen effect op mijn leven. Het had feitelijk geen weerde meer voor mij. We binnen het ien, maar we binnen twa. Dat is het westerse duale denken. Maar zou een boeddhist, zou een hindoestaan en ik een soort inheemse volken nog altijd. Zorg nou eens goed naar die stoel. Ja, die komt uit de fabriek. Maar die fabriek, daar werkt een man. En die man die zorgt ervoor dat die stoel zo goed mogelijk makker wordt. En die man die komt thuis en dan zit er eten op tafel. Het eten komt uit een supermerk, maar uiteindelijk van het longen. En dat longen, dat is misschien wel hetzelfde stukje longen wat die Beppe 80 jaar als tjenstfaam zit te vrotten in de groen. En als die skekelketting maar lang genoeg volgt, komt altijd erop uit dat alles met elkaar verbonden is. En die verbinding, daar gaat het om in het werk van Erik van Hoven. Wij winnen, cameraman Jan Bensleyman en ik, wij winnen in zijn atelier in Marrakesh om te filmen. En daar zagen wij en daar vielen wij die verbinding. Een houtbewerker die een volslijn verliezen van generaties houtbewerkers maar hem meeneemt het atelier in. Die alles weet van alle soorten biem en hoe die biemen groeien. En je dit werkt met kamelenbotten en een volslijne traditie van kamelenhoerders en het nomadenleven. Maar hem meeneemt dat atelier in en in zijn kunstwerk stopt. Als het zien was, dan sjost dat het atelier van Erik van Hoven van verbindingen en van leefde
aan elkaar hinget. En nou het eerste filmpje. It's a hybrid space, so it's not just a company. It's a funduk, which is kind of a traditional workspace. It's an artist studio, which has all kind of different strategies, and all of these different realities superpose above one another. Usually when artists come through Africa, they come through. An artist comes, does his thing, and moves. And usually people that are contributors, local contributors, they give a lot to this kind of projects because they're rare and they're enthusiastic. It came quite clear that this was more than a simple, one-off project. It was not a one-night stand. It had to be a relationship. I never really thought of it differently anyway. What really matters is the fact that we're all human beings trying to do something greater than ourselves. Dingen maatje die groter binnen als jezelf en die belangrijker binnen als jezelf. Terug de verbindingen en de leefde sjentelitten in een motorblok. Een voorwerp dat bij uitstek een ding is dat symbool ziet voor dat dingen wat wij Westerlingen kwijtrekken binnen. Het inwezen met alles. Jan Bensiman en ik, wij zitten op moantijd bij Erik noffelijk een kopje koffie te drinken op het balkon van hem en zijn vrouw Samia. Doet weer hoe on het terugfilosoferen winnen. Wij willen een mooie documentaire maatje, dus ik zit erom te denken om misschien een goede filosoof te zieken die het onder woorden brengen kon wat wij vielden, doet wij die man in dat atelier van Marrakesh on het werk zeggen. Dus zei Erik dat er zelfs contact hier met twee vooraanstaande Europese filosofen die een stuk schreeuwen in hoe zijn werk. Erik stuurde mij het stuk daar, want misschien zou ik dat of die filosofen broeken kennen van mijn documentaire. Ik lees het essay en ik hoor er helemaal niks mee. De filosofen die kwamen net los van dat westerse duale denken en bleun naar mijn smaak volslaan stiekje in wat filosofisch highbrow geneuzel over het belang van kunst in de maatschappij, bla bla bla, cliché, nee, cliché. Nee, willen wij de echte waarde van dit werk van Erik mooi krijgen, Erik en zijn mensen, moet ik natuurlijk zeggen, dan moeten we net om woorden ziekje, maar dan moeten we zien naar die verbinding, ziekje om die verbinding. Sjoch naar zo'n motorblok en viel die verbinding met het koper en het tin. Dat die man wekenlang in volle concentratie onwerken had. Sjoch naar het hout van die BM die het decennia lang in de groenstien had. Sjoch naar de zefde egen van die prachtige Marokkaanse ambachtslui. Sjoch naar die verhalen vertellende hand van die man die het echt alles kennen maar die hand. Dan is zo'n motorblok net meer een voorwerp. Dan is het echt net eens een gewoon mooi kunstwerk. Maar dan is het een metafoor van die eenheid. En volg je aansnek het proces van de Frieske motor die het makken worden zal. Want die wordt makken met diezelfde aandacht, diezelfde verbinding, diezelfde leefde. Filmpje 2. That's you. In Friesland. De kulorna sticker ju ut på andra sidan där och då går den i där och sen sticker de pinnarna in där, troligtvis. And then you unscrew later and they get stitched in, but they just need to be, perfectly perpendicular to the one on this side and so on. So it's a bit technical, but it could be fun to do. Lies de kop vast. Ja. Nou, hoe mooi is dat? Dat op dit moment, in deze periode, er op 7, 8 plaatsen in de wereld, in Marokko, in Zweden, in Friesland, op verschillende plekken, mensen aan hetzelfde project meewerken. Dus met hun hart en ziel. Het is niet alleen maar puur technisch even iets, maar met de filosofie, met het verhaal. En we willen gewoon samen iets moois neerzetten. لكن كبدور بدل
it managed suddenly to put craft into, metaphorically, into the world of art and click it, connect it with a whole world. Als die Frieske motor aan zijn kleer is, dan hebben we misschien al de eenheid misschien nog net hersteld, maar hebben we worstje litten dat we de grote oerzonde misschien al te lief kennen. Mooi leefde. En dat jouw hoop. Dankjewel Bart. Voor dit mooie poëtische verhaal. En dat hoort dus in alle jasjen no snijn, Nederland 2, hoe let Bart? Nee, no snijn nog net zo, niet maar zo snel. Nee, oktober. Oktober? Want die motor moet namelijk nog maken worden. En dan je mij volgen en als de motor klaar is, ben wij klaar. Nou, dus we hier echt een preview. Ja, nou, in oktober al jasjen. Zet maar vast in de agenda. Dacht ik. Ja. Dames en heren, het is tijd even van muziek. Die heeft altijd muziek in Iepen blijft. En dit hier door het jaar mijn Friesland Pop. Dankzij Titus die daar op de bar zit. Titus, bedankt. Een applausje voor Titus. Want wij willen echt graag een podium wezen voor al het muzikale talent uit Friesland. En wie tochten, waar beter dan Deadbeat Django en his Loser Friends. Applaus. En als je afvraagt, we hebben de Loser Friends, ja, die binnen dus net opdagen kwam. Daarom binnen het dus de Loser Friends. Oh, wacht. Daar staat erin. Oh, daar staan ze. Daarachter staan ze. Dankjewel. Volgende nummer gaat over Satan. geleden trok een man aan de mouw. Hij had horens als een geit en de charme van een vrouw. Verkocht zijn ziel aan de duivel en kreeg alles wat hij wou. Al het goud van de armen, de trouwste man en vrouw. Was al vrij snel op en toen hing zijn vrouw zich in de kelder op. Hij was totaal mijneraar, het wist niet meer wat hij moest. Toch bewoog zijn cowboylaars, nog voor de gevlogen boef.
een fles cognac kwam uit de heuvel op. Met de drank nog in zijn hand, toch met Satan naar de top. De top liet de duivel los en de man verging tot stof. Geen leuk verhaal, maar hoe moest je toch? Deze man is de vader die jou nooit ontmoeten mocht. Zo ga niet dansen met Satan, want dat deed je vader ook. Lachen zal je vergaan, het is een eenzame dood. Als je vader, ook al ben je Satans zoon, laat de drankfles maar staan, want je eindigt in de goot. Ga niet dansen met Satan, ook al is er dan geen hel. Het is een uitzichtloos bestaan, als je liegt tegen jezelf. Niet dansen met Satan en geef je vader hoop. Het is voor mij al veel te laat. Ik dans door tot mijn dood. Applaus voor Debbie, Django en de Loser Friends daar bij de bar. Hij komt zo meteen nog een keer terug. Hij komt aast nog een keer waarom. Erik, we've talked about your fascination with crafts. And you work with all these crafts people. But the question would maybe be, what actually do you make yourself with your hands? Yeah, I mean, I have a fascination for craft, but I think it's also a fascination for human beings in general. What motivates them, what moves them, what tricks them. So anyway, what was your question? My fascination for Well, the what? question was, you have a fascination with crafts, you work with a lot of craftsmen, you make all this stuff, but what actually do you make yourself with your bare hands? Well, you know, I studied first I studied art. I came into art simply because after coming from Africa, arriving in Europe, I didn't really find my place in the system. I didn't really understand it. So anyway, at one point I thought, I'm not going to engage in university in this or this or this, because I don't really felt like I wanted to serve this system since I didn't understand it. And then a friend said he was going to an art school, and I never thought of it, but so I tagged along, and I discovered this whole new language. And after doing contemporary art for 4 years at this university, it was full of amazing surprises and discoveries, and simultaneously I wanted to use my hands. So I went to do stone carving, to fix churches with the companions, that's how they call, so it's a kind of a duty fellowship, if you want. So I went in the south of Belgium, and I studied for 2 years with them, with basically a burin and hammer, and I was hammering on stone. After that, I went to Japan because I had got that scholarship to go over there, study calligraphy. So I did that for 7 years. And that's also a form of craft, obviously, not as physical as stone carving. But anyway, I guess what it says is that I like to jump from one thing to another, and I find equilibrium in these differences. I'll quickly summarize. Ik zei van ja, daar sta ik zelf nog wat met de handjes. Nou, dat is zeker, want hier kwam uit Afrika, de Noord-Afrikaanse cultuur, naar Europa daar en zei, ik snapte het systeem net echt, hoe het nou je echt werken. Ik hier eigenlijk net zo zin om gewoon naar een studie te gaan, want ja, dan zie ik ergens zien wat ik eigenlijk net snapte, of misschien het achterstier. Toen zei een maat van mij, ik naar de kunstacademie. Nou, dat liep hem wel wat, is er meegong. En is daarna aan de slag gong in België als stonecarver. Amy, hoe vertaal ik dat?
Stonecarver, ja. Steenhouwer, beeldhouwer, steenhouwer en het werken aan het restaureren van kerken. Dus op grote hoogtes met hamer en beitel en dan restaureren en maken. Om dan maar gelijk wat anders te doen, naar Japan te gaan om de zo'n jaar lang kalligrafie, dus schrookkunst te studeren. Dus hij doet zeker zelf wel wat. Now you are like maybe you even call it a sort of DJ of crafts. You take all the stuff and you make something new, like a sample artist. What is your secret in getting all these people with all these different crafts and traditions and all their own language and all slang for how they work? How do you get them as an outsider to work together and to become a team and to have a common goal? What is your secret? Love. Love. Explain. No, I really just love them, and I'm collaborative in nature, and I think I got that from the way I was brought up, and the variety of the communities I crossed, whether in Cameroon, in Algeria, in Europe, in Asia, anywhere. I always relied on others. I mean, that's what you are when you're a foreigner, and I was always a foreigner. And that's a reality that a lot of people share, I think, even in this room, surely. So anyway, I rely on others. So then it creates a bond, and you feel you want to return and give back as well. I mean, you depend on them. I know that when you stay in your same place the whole life, it might seem like you don't really need the others too much, because things are set. But life can make it so that it transforms very quickly, and then you need everybody. So anyway, but how did you become such a good manager? Is it just love? There must be some intelligent thought, some vision behind it, and not just being nice to people. Well, love is not nice. Explain. Well, I think it's a deep feeling. It's a humanist feeling, I suppose. But if there is something spiritual that binds us, that might be just that. So. I had the same question from a taxi driver that came to the atelier and said, upon leaving, he was like, "But so why don't they don't fight? Why they work together on it? Why they don't?" Anyway, he was just puzzled by the whole thing, and then he said, "So do you pay them a lot?" And I said, "No." He's like, "Well, how do?" I say, "I love them." I mean, he was so surprised and baffled that he didn't know what to say more. I mean, he just dropped me there on the bench. He's like, okay, so this is something else. But anyway, I think it's really that. That's the quite simple secret. I arrived there with that engine. It was a V12 Mercedes engine in the trunk of my mother's car. I mean, I had borrowed money from my family to make the sculpture. I knew all of it was there. That was it. We make this or we don't. And when facing a mountain like that, and it's a decisive moment in your life, I think other people sense that. These craftsmen in Morocco, they are the very bottom of an industrial ladder. They are the very, very bottom. If you're a craftsman of 40-year experience in Morocco, there is still 100,000 that do the same thing around you, and the only customers you have are tourists that want a souvenir. So basically, you're going to have to drop people abandon craftsmanship to become a taxi driver because it pays better. So what I mean by that is simply that when I gathered the 57 master craftsmen there eventually on that project, and we managed after 9 months to make it happen, that cement built us together. With the fact that we achieved that, basically being at the bottom of the ladder and succeeding in replicating the most advanced technical engineering part that modernity has ever created, it's really about saying, okay, so now I'm worth that. Nobody can steal that from me, and I can move forward from there. I'll quickly summarize. Ik vreeg dus van wat is nou het geheim? Want door komst er en door mast al die mensen met al die verschillende tradities, mij elkaar werkje lid, misschien al wel een oren taal ha of oren vaktaal ha. En toen zei hij, leefde. Toen zei ik, nou, lees eens uit. Want het mag toch volle meer wezen als het alleen nog leefde en aardig wezen is. Hij zei, nou, het gaat net zozeer om aardig wezen, want dat is leefde ik net. Maar toen ik daar aankwam, met die V12 Mercedes motor achter in de auto van Usmem, en ik ging al mijn yield liend om daar te komen. En ik ging met die ambachtsmeesken, die kwam daar aan en zei, ik wil graag mee een werkje. Hij zei, maar je realiseren dat de ambachtsmeesken in Marrakesh in onder de ladder. Die ben echt het leegste van het leegste, want wat zie je meidje is misschien toeristenspul of oorspul, dus een heel soort stoppen er mij mijn werkje met de hand om taxichauffeur of het oors te worden, om meer yield te verdienen.
Dus die had gewoon onviel dat dit echt mijn dream wie, dat ik alles op het spel zet hier. Hij zei, en het wie een soort bergwettertje op moesten, maar na nog een maand dat er Oedien had om die hele Mercedes V12 motor na te maken met homework, hier wie we zat team wie een correct cement en opeens wie hun enorm bot stegen op de ladder. He, ze hier zelf een heel gevoel van trots, van eigenwaarde dat hun toch slagen weer. En dat is steeds maar wat hij uitleidt als die manier om iedereen mij ook een werkje te laten. Do you also have an ideal not to only build this stuff, use the process, use the crafts, use the love between people, the humanity? Do you also have a bigger plan to structurally help these craftsmen in Marrakesh? Yeah, well, you know, as always, I mean, art is not really there to save the world, really, and I'm not there to save Africa or save the poor or something like that. I think loving is enough, really. So it's about really true empathy, bringing people together, and they know better what they will do with their lives themselves. So, but at the end of the day, we try to build something that's bigger than ourselves, and that matters, because often in modernity these days we have a lot of small petty goals, repeat the same things. So at whichever scale in the model we are, small or big, it's all about also aiming higher. So to stay in the lingo of engines, you are the spark that gets the engine running, maybe. Well, I mean, there is clearly some kind of gift that comes in bringing them and inspire others, and I think that's what an artist's function, social function is. Good. Inspire. Yeah. I mean, it's not to make something super beautiful, because beauty is that, I don't know, luxurious, I don't know. But I mean, if you can inspire, you can inspire with pretty nothing. It doesn't have to be huge or big or expensive. Yeah. So if you inspire others, that's truly a gift that artists should have, I think, and that's what its purpose is. And I hope it provides that. I mean, it worked for them anyway. Ja. Ik vreeg van, was ik structureel de positie van ambachtsmeester daar verbeteren? Hij zei, nou ja, daar ben ik net voor. Kunstenaars hoeven net de wereld te redden. Maar hij bijvoorbeeld zeg maar de onleading wijze. Ik zeg dus in motortaal best een beetje de vonk van de startmotor die de boel onder praat krijgt. Hij zegt, ze weten zelf volle beter wat ze willen. Dus inspiratie is eigenlijk wat ik zeg maar jou. Maar ook heel inspirerend wie Auron en Snijn. Want toen hien we een sneak preview in het Fries Museum. Maar de mannen en vrouwen van de Fries Café achter je. Even een heel groot applaus graag. Ja. Hier zitten ze. Jim had misschien correct wel boeten de mooie auto's te inzien. Maar is er daar eigenlijk wel onkomen, broer van de Werf? Nou, liever net. Dus de auto's echt net onkomen, jongens. Ja. Voordat we met je praten, zullen we even naar hoe dat gong, nou snijn, bij de opbouw van de expositie van Erik. Gaan we een filmpje van maken. Ik dacht dus hij en Jaco die hebben wat betaald. Dat die heeft door. Die had er alles van hout, maar ik vind het echt kunstig wat die man die had. Mooi maken, maar hier mag je een prettig gereageerd vragen. Okay? Nou, dit was in de kamer, Elsa. Is this really working? And it's working, obviously. So okay. We didn't know yet, so we put all of that in. The point is also to inspire people to think beyond, you know, the box, out of the box. Als je zo'n motor had en dan staat er iemand met al die figuurtjes in de dan gaat er ook een paar kapjes erop heen. Ja, en velkapje. Dat ligt er meer keer een miet aan. Ja, dat zit al uit al spel. Kamelenbond, die hadden ze daarin verwerkt. Had er u verteld. Marrakesh, hè? Marokko. Mijn eigen kameel leren. Letterlijk even keurlijk. Ze zijn nu hier. Oh ja, ze daar al hier aan maken. En we zullen het werk niet net echt. We beginnen het werk net echt. Het is wel heel mooi maken. Ja, dat zei ik. Ik zei, ik word eerst en word tussen. Ja, dit mag voorbel in de kamer. Ja, ik weet net dat de vrouw het leert mee is, maar ja, al mooi in de hal. Dan komt ze wel binnen. Nou, nee. Nou, ik moet zeggen, mijn eigen Mercedes zit beter. Ook maar. Graag, dat is ook zo moeilijk. Ja.
de volgende kwestie. Ja. Ja, wel leuk. Ja, even een vraag. Hè? Wie dit wat je hem verwachtte toen de uitnodiging kwam van kom eens even naar het museum? Nou, nee. Om eerlijk te zijn, ik denk, nou, ja, hier dit houten motorblokken bouwt. Ik denk, maar even, ja, want ik wist niet wat voor waar je moest, maar zei ik vond het heel mooi. Ja, wat wie er zo mooi aan? Nou, ja, kunstig. Het is kunst. Absoluut. Dat ik het net. Nee, en doe heeft natuurlijk vanzelf verstand van motors en hoe het alleen in elkaar zit. Dus nee, maar de kist wel zijn van, goh, had er een poging die of liep het ik nog ergens naar? Nou, het ligt wel. Het ligt wel. Ja. Broer, hoe voest u het? Ik vond het geweldig. Alleen ik hier toen net het in gaten dat het verhaal van Leefde erachter zit. En daar komen we ook pas achter. Wij dachten echt, nou, dan gaan ze tegen wat mensen die met hun al en dat hebben ze zijn kleer maken. En dat komt in het museum, maar vrij indrukwekkend al. Ja, ja wat vies er indrukwekkend hoor? Nou, al die lietse dingetjes, details die erin verwijst zitten. Dan is dat koper, die scooter die nijmaken is, die ze zelf rietend meisje. Dat het stikje aan de binnenkant boeienpans is, maar de rest is al uit Marokko maken. Heel het koper, dat die voor het kamelenspul en weet ik het al. Ja. Hey, kent u het uit je mensen al een dwaande binnen om auto's te werken, om alles te creëren te krijgen voor een show? Dat je dat gewoon dat gemeenschappelijke doel van dit moeten we maar elkaar van elkaar krijgen. Nou, het is worst wat wie rieden onderwijs, want wie ben je heen krijg niet. Kreeg ik een pech, maar ja, dan blow op me wachtje met samen uit, samen thuis. Dat is echt een stukje leven de mijn, wat denk ik. Ja, hey, en even Sjen, even Sjen, wat ik hier nou, ja, ik ben helemaal terug de leefde van die helemaal in de war, broer. Ik ben helemaal van mijn apropos. Ja, wat vond je het mooiste van het hele spel? Je zei, ja, maar het is een prototype voor haar. Dus dat vertaal ik als, nou, best indrukwekkend. Wat vond je zelf het mooiste van wat is die? Nou, ik denk dat grote motorblok van het vliegtuig, dat spreekt me wel aan. En waarom? Zoals broer al zei, de details die erin zitten. En nou, daar zou ik nooit opkomen. En ik ga het teertrekken net voor trouwens, maar ik vind het wel heel knap en netjes hoe ze dat meidje. Ja. Nou zeggen, krijg je een beeld uit Marrakesh, hè, waar die man met zijn al aan het werk wien. Dat wie op zich, ja, ziet op groen, maar voor de rest wie het net. Zo verschilt mijn hokje in de woorden, of wat? Nee, het is daar rommelig. Bij mij, ik was rommelig in het hak ik bezig ben. Maar ja, ik denk dat we dezelfde ding wel bij hebben. Ik moet zeggen, hun doorprudden met hout. Ik zie me voor net in een houten auto rijden. Maar ja, de ding om een motorblok te maken in wat te hellen en erin wat te zetten. De auto in wat te zetten. Ja, dat is denk ik wel hetzelfde hard. Alleen nog maar oormateriaal. En hij stond een specialiteit bijvoorbeeld? Iets waar stond mijn motor correct heel goed kist? Motorisch hou ik me eigenlijk net zo vol bezig. Meer restaureren van auto's en dat soort dingen. Ik kan mijn eigen auto ook helemaal body of restaureerd. En ja, zo noemen dan ga je een oorauto en die verkeerd weer. En dan, ja. Maar in het kleermaatje van de auto hoort zeker in sommige dingen kist u zelf. En sommige haast correct weer oren negen. Die twee kist die dan weer even helpen om totaal van elkaar te krijgen. Ja, nou ja, het meeste dat kunnen we dan doen we dan zelf. Want door is het ja, sowieso net een betaling natuurlijk. Maar ja, soms heb je wat hulp nodig. En dan is het mooi dat je zo'n club achter je gaat. Nou, toevallig, dat was hartstikke mooi, datzelfde weekend de Racing Expo in het WTC. Dus ja, het kon natuurlijk net oors als dat Erik mij moest naar de Racing Expo werd de auto's stien van al deze mannen van de Frieske en dames trouwens van de Frieske V8-rieders. Dus daar heb ik een filmpje van maken, zullen we nou even naar. If you want to ask something, you ask. Sure, I will. This one, they sell it here in the Netherlands, 76. And when I got it, was the engine was broken. Okay. And I repaired the engine. I think what's interesting for a contemporary artist like me is to see how that subculture, which is quite creative, can connect with a place like the Arab world where you wouldn't expect it has any kind of meaning, and see how there could be some cultural exchange going on there. Because we do also a V8 now in the exhibition. One part you didn't see on the shelves there, the blue shelves. Yeah. There'll come a V8 Mercedes from Claas Jaguar. Yeah. And so we're going to remake it during the year, and in September we assemble. Yeah, okay. But if we're here for a month to 6 weeks, we'll have free time. So it's a good moment for making such parts. Yes. I'm
a conceptual artist. My medium is craft in this case. And I mean, I guess this can be the same. I'm just interested in telling a lot of new stories of tradition and modernity. This is about that too. So at the end, it's all of these objects are things we produce, things we love, things we live with, things we share. So in a way, I don't see much difference between this passion and the passion I have for art, for instance. It's art, obviously, people call it that way too. So, you don't often see mechanics into museums and museum goers into this kind of auto show. Though, I mean, there is, I think it's the beauty is that everything can be correlated. So why not? So that's why I'm inviting the idea of making some contributions to your whole universe. So when the team is there in September, I mean, if we can help tuning things and making stuff for you guys, that'd be great. So, Eric, did I understand correctly that when you are here during summer and September, that you're gonna look these guys up and work with these guys on their cars with your team? If they welcome us, yeah. Dus. Yeah, yes. Nou, dat is regelen. Hè? Ja. Dan heb je een vraag. Zoen je hem nou zijn orenmeesting zezen die team kennen van, daar maak je hem eigenlijk echt een te zijn dat masje dat kind nou, dat is nooit van die leen. Ja, nou dat ga ik eigenlijk al doen. Daar iedereen in het jaren wil van, nou ja, maar mag dat even naar het Fries Museum, want nou, daar staat geworden. Nou, dat zegt nooit wat zien. Eindelijk zijn even de foto's en zien en ik maak haar. Nou ja, dat is wel belangstelling. Ja, en toen voor het eerst zei je, maar even naar het museum. Zijn meestal echt, meestal het eerst voor het serieus? Nou, iedereen neemt me altijd serieus. Het is een geweldig moment om de Friescafé achter die dus van harte te bedanken. Applaus ervoor. En het mooie is dat we ze dus, ik weet maar Erik, waarom sjoggen. En ik ben heel benijd in de ontmoeting tussen Marokko en de Westerijn. En wij komen zeker even deel om dat ik weer in beeld te brengen. Fantastisch. Fijn dat je hem er weer en jongens, je hem kent aanheen bij de auto's zijn, maar no touching. Ja. Het is tijd voor poëzie, gedichten. Want bij Iepen het Blijf dragen we behalve de regionale muziek ook de poëzie een warm hart toe. En dat doen we om de weken in het Fries en dan het Hollands. Vorige week hingen we weer 6 rap acts, dus een soort Nederlandstalige, Engelstalige moderne poëzie, om het zo maar te zeggen. Maar dichterscollectief Rikst zal bij u de Friese poëzieën programmeren. Dus die zwacht elke keer voordat hier een dichter komt. En als het om de Nederlandse gedichten gaat, door Jamila Faber dat voor u. Daarom houden jullie als eerste dichter, Hein-Jaap Hilarides. Applaus. En dat bist dichter van de mannen. Wat hoort het in? Bist je dan in de aanbieding of hoe zit dat? Ja, toch een gereduceerd tarief. Het dichterscollectief Rikst, onder bezielende leiding zeg maar zeggen, van Siets Wiersma die hier zit. Waar zit Siets, waar best jong? Ja, even staan. Siets is de man. Ja, applausje. Dankjewel Siets. Oh, ik zou het even aan Siets vragen moeten, maar het collectief bestaat al een tijdje. Hun doel is eigenlijk de poëzie, nou laten we in de brede zin zeggen, onder de mensen brengen. Ik hoor al, ik praat geen Fries, maar Beelds, daar horen de streektalen ook bij. Toevallig ben ik dus hier vanuit het beeld vertegenwoordigd. Ja, en op alle mogelijke manieren. En er zitten ook een heleboel dichters bij. Hoeveel man, vrouwen zitten erbij? Ziet ondertussen 40. Dus dat vertegenwoordigt ook bijna alle dichters van Friesland. Nou, het is een heel leuk initiatief. Fantastisch. We gaan naar die luisteren. Dames en heren, applaus voor uw dichter. En dat de dichter praat, hoort de rest hem stil natuurlijk. Hè? Ja. Dit gedicht heet Lieuwt. En dat is het Beelds voor Ljouwert vanzelf. Het is een ode, of wil een ode wezen aan de culturele hoofdstad van Europa, die we nou achter de rug hebben zelf. Ik kreeg, het is een opdracht geweest, ik kreeg hem in 2017. Kreeg ik de vraag of ik een gedicht over Lieuwt, de culturele haardstad, schrijven wou. En toen zag ik de kop, als de plattegrond van Lieuwt ziet, dus de gewone plattegrond van een kaart, dan had Lieuwt de vorm van een kop. Oftewel een hoofd
hoofdstad. Nou, dat motiefje speelt een rol in dit gedicht. Liut, middelpunt van Europa. Stadhouwerstaat bouwt op 3 opwerpen terpen. Uitbod tot piramides van beschaving. Liut, middelpunt van Friesland. Staat van 3 nederzettings, omringt de dorpen en gouwen, meren en wouden, wadden en waaiers. Liut, zet op terpen met bruggen over de riviertjes Vliet en Potmarge, vaarten, stadsgrachten, sloten en slinken en slikvelden van de oude Middelzee. Het woord davert door mijn hoofd, liut, ljouwert, Leeuwarden. Liut, karton uitsneden, Sjoerd de Vries kop. Met de dikke nek van Gautem en de wieken Zuiderburen. Terens en hempens die de staat draagt. Het platte achterhoofd met de hoekige kleine hasses van de hemrik. En achterhoofdskwaap kammingen buren ten een wiel aan. Een platte hassenpan raakt de kwabben, bonkevaart en bullepolder met op het voorhoofd de parmantige kuif van het Liuterbos. Een hoog oog van tennispark Bontekoe, de voetbalvelden van Frisia en de Noorderbegraafplaats dat uitziet op het vliegveld. Een grote puntneus van de Wiek Westeinde met een neusgat van de Hallingenstraatweg dat het gras en de koeienstront van de Ritse Messielpolder opsnuift. Een vissenmond vormt door de Hallingenvaart met open lippen van bedreven terreinen die de bek zetten op dwingers skinkenskaas. Een kaaklien afsleten door het Van Haringsmakanaal schuurt met het slappe kin ten het Newtonpark aan. Adamsappel Techem wrieft met elke slok van nieuwe mensen bij de 4-baas Overijsselse Laan laas. De romp van Liut begint onder de woordwaai. En luidt in de mieren, de wiel, de vaarten, veen en meren van het sompige lege midden. De Dragsterweg loopt als hassenstam bij de hypofyse Terenser wiellaas. Liut laat cultuur door de hoofdstaat broezen. Laat in Slauerhof Tongbrug proeven van de rijkdom van de Gruithoek. De melk, butter, kees en mierskip van de mensen in de uitlanderskeurde gemeentes. Keer niet die achterhoofd naar de saamhorigheid van de wouden. Stoot niet die bonkharde skedel ten krimpdorpen op een klooi. Skrok niet de weerberens van de water- en woudmensen in het zuiden op. Hypothalamus van de Blokhuispoort zet de mensen in een staat, studenten, arbeiders, ambtenaren, leraren, winkelui, horecamensen, de leeuwarders in de volkswieken, de dokters in het ziekenhuis, kantoorpersoneel. Zet ze alle jaar aan tot feest en leven. Zet alle zintuigen van het zenuwcentrum wagenwijd open. Laat ze zien hoe briek de Aldehoven staat, hoe breed dat de Nijstaat is, hoe oud dat de kelders zijn en de Ewaal, wat hoe groot en mooi de binnen staat. Laat ze versuppen in de staat, zodat ik daar zo vaak in versopen ben. Laat ze met pienekop van de hoofdstaat naar huis toe gaan. Lieke scheef als de Aldehoven, lieke roezig als de Averotoren, lieke arm als Skieringen en lieke riek aan ervarings als Liut en Friesland ooit waren en voor 1 jaar weer binnen. Applaus. U is de dichter. Dankjewel. Ik neem deze plak even oer, want ik heb een gast aan deze kant. En ik pak even de microfoonstander hierbij. Ik heb namelijk een hele speciale gast naast me staan. Lorien Beijaert. Waar ben je? Daar. Je mag de microfoon hebben.
Lorien die had de tentoonstelling van Fadouk van Erik inricht. En ze had de Academie van Bouwkunde die in. En onder andere op de Minerva ik zitten. En je bent architect. We gaan dit gesprek verder in het Nederlands voeren hoor. Heel graag. No worries, no worries. En anders dan... Oh nee, je hebt geen tolkwoordje natuurlijk. Nee, dat gaat niet lukken. Nee. Wat heb jij precies, want je bent architect. Wat heb jij met Fadouk, met Erik en zijn werk? Nou, om eerlijk te zeggen, ik kende het vaag nog niet heel goed voordat ik aan dit project begon. Ik heb samen een studio in de architectuur met Arne Matschkic, Studio LA. En we waren gevraagd als een van de 3 partijen om een voorstel te doen. Nog even een stapje naar mij te doen trouwens. Om een voorstel te doen voor het ontwerp. En toen leerden we eigenlijk het werk van Erik van Hoven en de Van Duc kennen. We waren meteen super geïnteresseerd en daarom wilden we ook heel graag meedoen. Want het heeft, nou ja, zoals Ilko en Erik al uitgebreid hebben verteld, zoveel lagen. Dus we waren super enthousiast om daar aan bij te dragen eigenlijk. Ja, want hoe gaat zoiets? Dan word je voor gevraagd, dan word je voor... Ja, we werden gevraagd om een voorstel te schrijven met 2 andere partijen. En vanuit daar, dan presenteer je dat en dan kiezen ze er een. En gelukkig waren wij dat. Oké, want we gaan even kijken naar een PowerPoint, die heb jij gemaakt. Ja, die zien we daar. Dit is de eerste slide. We kunnen meteen wel door, denk ik, naar de tweede slide. Ja, zeker. Het valt er een beetje af, het beeld, maar... Ja, want je begint met inrichten van zo'n tentoonstelling. En we zien nu dit beeld. Hoe begint zoiets? Het is eigenlijk natuurlijk heel belangrijk om het werk te leren kennen. Je verdiept je in de kunstenaar, in de kunstenaars in dit geval. En de uitgangspunten eigenlijk die wij ontdekten was meteen dat gewoon de Van Duc en Erik, zeg maar, de hele werkplaats is super belangrijk. Dus je wil eigenlijk aanknopingspunten om vanuit daar het werk te laten zien. Dus de werkplaats en de Van Duc, wat je hier ziet. Op de volgende dia, wat een ander uitgangspunt is het werk. Deze staat toevallig ook hier. En wat je ziet is dat het detail is zo belangrijk. Dus dat je er dichtbij kan komen, dat je ziet hoeveel werk erin zit. En niet van een afstand achter een groot lint. Hier is het dan, maar je kan nog redelijk dichtbij. Maar we probeerden dat eigenlijk te creëren. En de volgende slide, nog belangrijk was voor ons de context. Dus echt Marrakesh, we mochten daar ook heen om te kijken. En de sfeer is super belangrijk. En de pleinen, maar ook de publieke plekken eigenlijk. Omdat het natuurlijk veel gaat over voertuigen en werkplaats. Dus dit waren de aanknopingspunten om met een concept te beginnen. Dus de Fadouk, de details van het werk, dat je dat goed kon bekijken. Ja. En dat je de sfeer van Marrakesh, de pleinen, die manier, dat gebruik je dan als inspiratie voor wat we hier zien. Dit is eigenlijk het eerste schets die we hebben gemaakt. En wat je terugziet is eigenlijk horizontaal kolommen. Dus de kolommen die pleinen omlijnen en pleinen een plek maken. Of de binnenpleinen in Marrakesh vonden we heel belangrijk om ruimtes mee te creëren. En daarbij ook de vloeren. Want wat we probeerden is eigenlijk een tweede architectuur te maken hier in het Fries Museum. Zodat je meer intiemere plekken soms krijgt. En elke keer op een nieuwe plek komt. En dus ook van dichterbij of een intieme plek krijgt bij de werken. Dus dat het niet allemaal in één grote zaal staat en niet, niet die belangrijke plek krijgt, zeg maar. Ja, dat het allemaal een unieke plek krijgt en dat het ook uitkomt dat het zoals het verdient. Dat het de plek krijgt die het verdient. Ja, en we probeerden ook dan de lagen te vertellen. Dus wat we ook hebben gedaan is dan in die pleinen elke keer een beetje... We hebben 3 atmosferen. Waarbij kleur ook heel belangrijk was. Want zoals je hier op de foto ziet... Wat ons opviel is dat wanneer Erik en de Van Duc de beelden naar buiten brachten... was het vaak in Marrakesh. En wat ons opviel is dat het werk prachtig is met de kleuren uit Marrakesh. En dat is gewoon heel anders als je dat in een wit museum op een witte sokkel zet. Dus wij wilden, natuurlijk je wil niet het gaan kopiëren... maar we willen wel eigenlijk het verhaal zo volledig mogelijk vertellen... En we zagen dat wanneer je de kleuren uit Marrakesh... dus we zijn er geweest, ook met de kleurenwaaier zie je hier... dat eigenlijk de werken nog meer spraken... wanneer ze tegenover die kleuren stonden. Dus die kleuren hebben we allemaal gebracht
in het museum. En de Marrakesh-kleuren, waren die een beetje te vertalen naar de kleurenwaaiers van hier? Nou, het was wel grappig, want we hadden een beetje vanuit de beelden die we op internet hadden gevonden, kleuren gevonden. We dachten, dit is het ongeveer. En dan ga je daarheen en dan ga je ermee en dan denk je, oh nee. En dan zijn er toch wel echt andere tinten die toch veel meer doen voor het kunstwerk. Voor het kunstwerk, vonden wij. En hier zie je de plattegrond, hij is een beetje in elkaar geduwd. Maar wat belangrijk is om te zien is dat eigenlijk, we hebben dus hier in de pleinen expres niet gelijk aan de ruimte gemaakt van het Fries Museum. Dus dit is op de 3e verdieping. Maar echt verschillende plekken gemaakt. Dat je elke keer door de kolommen gaat en in een nieuwe ruimte. Oh, mag je nog terug? Want het belangrijke is dat eigenlijk ook de vloeren hebben we elke keer op een andere manier bewerkt. Dus wanneer het rood is echt een marmeleum, wat meer voor de werkplaats is. En de meer rozeachtige tinten, dat zijn stoeptegels geverfd in een matte kleur. Ja, dat je de sfeer echt vangt. Ja, dat precies. je echt het gevoel hebt dat je ook een beetje Marrakesh voelt. Ja, of in ieder geval de werken iets meer in zijn context of in het verhaal kunt zien. Nou, dit is een doorsnede dat je ziet. Dat je er tussendoor, hoe je er tussendoor loopt en hoe je het van de zijkant ziet. Ja, en hier zie je ook dat zeg maar, tussen de kolommen af en toe zijn er bankjes of een vensterbank. En een hele grote kast waar straks dus de Frieske motor in onderdelen wordt uitgestald. Dus dat is ook meer een werkplaatsidee waar continu natuurlijk gaat veranderen met alle onderdelen. Okay. En dit is de maquette, maar die moeten jullie eigenlijk gewoon in het echt gaan bekijken. Ja, en dat kan vanaf 2 februari in het Fries Museum. Ja, zeker. Lorien, dank je wel. Fantastisch. Applausje voor Lorien. Dank je. Juist, bedankt. Ja, ga allemaal kijken. Het is weer tijd voor even muziek. Dus hier is weer Deadbeat, Django en his Loser Friends. Die daar aan de bar staan en misschien die naar voren komen lopen om het allemaal beter te zien. Hallo. Applaus. Volgende geniet dan zaterdag. The seeker and the nightlife creeper. I could reach rock bottom cause I always go deeper. And the ecstasy seeker and a lonely weeper. When the drugs are gone, I'll just call my dealer again. Oh, I'm the ecstasy seeker, the forever non-sleeper. I go through even though my body grows weaker. I'm the ecstasy seeker, I'm the non feeler. I know I can love her, but I want to keep her home.
to swallow. I need to accept the fact that I'm shallow, but that's one bitter pill that I can't swallow. Seeker, and if you ever see me, just tell me to go. I don't need to be here. I'm awake too long and I need to sleep. So go to bed, close your eyes, and don't go extra seeking tonight. Betty Jago en de Loser Friends there. Ek hartelijk bedankt. Erik, last year Leeuwarden was the cultural capital of Europe. The theme was open community, open meanskip. You've been here a couple of times, you've talked to people, you've met people. We had this aim last year that we wanted to be ourselves, but also open ourselves to the world. You've observed us now here, our community. Are there any lessons that we can learn from the people in Marrakesh, the project that you do there, for us over here? And by the way, if anybody has a question for Erik, you can ask it now. So if you have a question, please raise your hand. Marianne has a mic, so then your question will also be heard. So back to the question, what can we learn here over here from your project and the community in Marrakesh? Well, I mean, I don't know. It's a big question. It's not so much that I'm the best person to respond to that, or to say what to be learned. I mean, but I think Europeans in general can learn a lot from Africa. Since I'm a child, my father, you know, I grew up there, so I had questions. I'm white first. My friends are black. Why am I white? So, you know, there was a period in my life when I was about 10-year-old when I thought of myself as an albino. because the only other white I saw was albino. I thought, oh, I'm like him. Anyway, I think this whole... he kept telling me, well, you know, Africans will... There will be a time when they will teach something to the whole world, and it will probably be something around acceptance of others. And they have a deep resilience. And they have a core simplicity to them. Maybe that refers back to what Bart was saying earlier. There is an inner wisdom that's less in the construction. Now, at the same time, you know, that seems like a, you know, I'm not wanting to give some big truth like that. I think the travel is a key. I mean, there is a whole continent there that cannot travel. That's the reason why a lot of people are dying in the sea trying to reach the other side. And it's really misery. And they don't, you know, passport have been invented 100 years ago. Before there was no passport. So I think the simple fact that we are, you know, a worry of having them invade us, well, it's one thing I understand, and I understand. Simultaneously, when I see a 20-year-old in Africa that wants to travel because he's seen Paris on his cell phone and just want to go and have a see it. I mean, he wants to travel and see the world. That's what we do when we're 20 years old. If you can't travel, and you've been told and you try, you say, okay, you have to sign here, you have to send your picture here, you have to pay $100 here, you have to do this and do that, and you do all of these things, and you refused 15 times over while you have the bank account. I don't know, okay, I'm going to go by swimming now, you know. And so this is why it's happening. And I think we in Europe, to the contrary, can travel. So while we have that possibility, we might as well use it. So if we don't have empathy and help ourselves build empathy for others by going there, going to Marrakesh, for example,
understand what we can find there for ourselves. And since they can't come here, we can as well go there, understand who they are better, and build empathy out of that. And I guess that's maybe if this work can serve that purpose, that would be just great already. If that can be inspired through this exhibition, that would be fantastic. Quick summary. Ik hier vragen van wat zo'n wie, omdat we woon Iepen, Meenskip haar, woont een Meenskip haar, wat zo'n wie leren kennen van de R. Zei, nou ja, ik wil eigenlijk net zeggen dat ik nou de wier niet in pacht ha. Hij zei, ik zie wel het verschil dat er een hele oor, waar Bart het, een heel oor inzicht is, hele oren kijken hoe het leven, dat er een soort innerlijke wijsheid is hoe het leven, wat je te jaren ha. Maar het was vooral juist, is dat wie kan oeral heen reizen, want wie hebben een paspoort en wie betaalt een ticket en wie reizen oeral heen, maar oorsom kan dat net. Als je jong bent in Afrika en dan hast je een visum overvregen, hast je dit betalen, hast je een foto opstuurt en dan wil je nog weer weigeren, dan zei ze misschien een 15 keer, ik kom daar wel heen. Dus je zei, wat ik hoop eigenlijk is dat wie misschien gewoon broekmaatjes van de mogelijkheid dat we voorreizen kennen en ik een keer daarheen gaan, om het daar dan te vielen en te shen. En dat we het begrip net krijgen kunnen om het meeste keer en masse heen te komen en dat dus net onstiert, kunnen we het begrip misschien wel krijgen uit wie daarheen gaan. Is it also a fragile thing? Have you ever thought, geez, what I'm doing here, if it fails, if the engine doesn't work, it all falls apart and I've lost them all and they'll abandon me. My love is not enough. Sure, but that's part of the game, you know. I mean, there's no love without fragility. I think, again, you take risks, and usually that's when you get more transparent, more alive. So the less risks you take, the less alive you are, in a way. And what touched me about these craftsmen, for example, is their resilience, their humility. You know, they don't have much, but in the end of the day, they were pretty sane and healthy in their heart about things. I mean, they are happy to share what they have. I mean, so you know, you'll see the picture of the throne of Dragon. Dragon is the foreman of the atelier. He will be there in a few days. It's his, I think, third time in Europe. So he's 55. He's been a craftsman since the age of 11. He's he's a craftsman and a philosopher, really. So he won't speak your language, but you'll have people to translate. Go to him. I mean, he's very. Anyway, I think he's. I'm not even sure why I'm talking of him, but anyway, he touched me because of his simplicity, and you know, yeah. I'll quickly summarize. So gives you a moment to think. Ik vreeg nog even van, het was toch van, maar dit valt me al jullie te handen. Ik kan samen stikken gaan en de kan ik er leefd in stoppen wat ik wil. Maar het mislukt of de motor rint net en mislukt, dan rijdt ik alles weer kwijt en dan ben je al je weer voort. Zeiden ja, maar ja, dat jetterbie, zonder risico has geen leven. En als maar alle risico's voor mij is, hast toch eigenlijk geen leven. Dus dat, de iedereen net zo benauwd voor. En hij wist zelf net waarom. Hij begon over Dragon, een voorman, de voorman van het atelier. En zei, ik ben gewoon rekken terugzien dat hij is rugtracé. Simpel, maar net op een simpele manier. En hij komt ook, dus praat vooral met hem. Nou, hij wist zelf maar net waarom dat het zezen voert, maar blijkbaar weer wel wichtig. Dus zo zei ze, door dat praat ik met hem. Hij is de communitair. I remember now. You remember now, so please explain. I was about to say, you know, there is a picture in the entrance of the museum of him working, and he has a throne behind him. When I met Dragon. He's called like that. He has two names, Dragon, because he's a craftsman that has a lot of resources when it comes to make things. So he makes things a lot and easily, and he can always find somebody to sell them. So anyway, he makes money. And then when he has money, he always gives it to people around him. So then he has no more money, so he works more, and that's his logic. So then he's a dragon because he's sitting on gold and he keeps giving it. So the other name he has is 5 kilo of banana because his hand is so huge that it's like 5 bananas. Ja, en hij begon dus over Dragon, want hij is de voorman en zijn levensinstelling is dat hij is ontzettend goed met zijn hand, kan alles meidje, vindt altijd wel iemand die het weer verkeepje kan. Dus helemaal weer het oor als woord pieken binnen. En, maar hij joodde tegen al je weer voort, dus maakte weer werkje. En zijn oren bijnamen is 5 kilo banaan, want hij is zulke grote klauwen, hij kan 5 kilo banaan op één hand tillen. You're gonna be here this summer. You're gonna build this Frisian engine. Is it different working with Swedes, Frisians, than it is working in North Africa with the craftspeople? What's the biggest difference?
And then I would like to go to, if anybody has a question in audience, to give you the chance to ask a couple of the last questions. Is it different? Well, of course, they all come from various backgrounds, but the beauty of a project like that is that everybody gets united around something common. I think Lise was saying that earlier in the video. So, you know, by now I have some of the sculptures to show, so people start to see where this is coming. During the V12, it was not like that. It was just a crazy guy with, you know, I mean, a crazy thing to do. But by now, I think, you know, with the help of the Frieze Museum, of all the other that believed in that project over the many years that passed, and the collective powers, because obviously I have, you know, this team of 10, but then there is a lot more people in Morocco I subcontract with, and this team or family keeps growing and growing and growing. It couldn't be existing without the audience neither. I mean, anyway, it's a whole network of things, you know. So this keeps building up, and I guess there will never be a bigger project that we cannot start and try to take on. So next time it will be a whole jumbo jet 747. Well, I mean, you know, it's not really size matters neither. So it might go into other directions. I think the Marjouba initiative, you'll find that is this whole moped project we're doing. This is kind of maybe the bigger thing after these sculptures as well, because the idea is to find a way to build a decentralized social economy system that's hybridizing the Western one and the African one, into connecting these 500,000 craftsmen as a huge open-air factory in such a way, and it's not a capitalist venture really, but the idea is to try to invent a new model, both social and economic, that would work for everybody, that would be decentralized, that would be a circular economy somehow. And I'm not just fully believer I'm not utopian only. But at the end, I'm not only an entrepreneur, I'm also an artist, so I want to try something. And collectively, I think we might, you know, if we dream enough and love enough, we might actually make something that make a difference. But then, you know, produce mopeds for the local market with them. I don't know. I mean, this is a bigger mountain, you see, maybe. Ik zei van, of ik vregen van... is het nou oors om bij Zweden en Friesen te werken als het is in Marokko? Nou, eigenlijk is dat net zo. Want als ze terugkrijgen, weet ze om werk komen ze eigenlijk al jaren weer in de mood van die gezamenlijke prestatie. En ze connecten ik mij de meesten in Marokko. Ze staan er net los van. Ze binden ik mij verbonden. Dus ze krijgen steeds gruttere netwerk van vakmeesken en familie die er eigenlijk om werken. En we kennen steeds meer. Toen zei ik, nou, een jumbojet, dikke jumbojet, maar zei, daar gaat het net om. Dat grutte gaat er meer om dat we het bijvoorbeeld van elkaar krijgen om zelf iets te maken wat we net uit China hoeven te hellen. Dat gaat over de brommer, de elektrische brommer die te stieten, dat in het filmpje te zien. Maar die wordt uit China hellen, maar eigenlijk met de kunde die we zelf hebben, kunnen we dat helemaal zelf. En hij zei, misschien kunnen we zo, ik ben geen super idealist, maar misschien kunnen we zo naar een soort decentrale economie, decentrale productielijn, om op een andere manier ons geword te maken dan dat het massa produceerd wordt en van plastic maken is zonder enige leefde en ambacht erin. Is er iemand die een vraag had die graag stellen wil aan Erik, want dat kan nou. Giet er een hoorn omheen? Nou, dan is het alweer zeker duidelijk. Don't be scared. No questions. I think they're fully informed, or maybe also full. So, one more time. Het wordt aan onze dichter, die het maar is afsluit, ek mij worden op zijn eigen manier, rocht ek uit hart en ziel en zijn eigen netwerk van worden en inspiratie bij elkaar. Applaus voor onze dichter, Han Jaap Hilarides nogmaals. De luister laat wel hoger, Jacco. Ja, het onderwerp van dit gedicht, ik ben dus dichter van een mannen en Siets wil graag, of het dichterscollectief wil graag dat je dan een politiek onderwerp benaderen. Nou, ik kom van het beeld, dus dat onderwerp dat laat zich raden, dat is de containerramp. We bent het weer vergeten, maar vandaag stond in de Beeldse Post, staat nog steeds op de voorpagina van de Beeldse Post, nog altijd containerafval op het Noorderleeg. Dus het is er nog. Het is nog niet weg. Ik ben zelf ook even aan het zoeken geweest, al in het begin van het jaar. Dit is maar een fractie hoor, er luidt veel meer. Het gedicht heet, en het sluit op een
interessant genoeg op een wonderlijke manier aan bij het onderwerp van Erik ten Hove, denk ik. Het gedicht heet Piepskum en de containers van ons consumptiemaatschappij. Op Texel spoelen kubstoeltjes en auto-onderdelen aan. Op Vlieland lattenboems, kubstoeltjes, oprolde vliesdekens en 3 hele containers. Op Terschellingbergen spulgoed, auto-onderdelen, klapstoeltjes en een stikkende container. Op het rif tussen het Ameland en Skier 75 koelkasten. En 25 koelkasten op de kwelders van het vasteland. Op een zeediek bij Ternaat een badskoen. Bij Moddergat handtasjes, stoelen, dozen met dameschoenen en duizenden brokken piepskum. Op Skier bij Paal 7 tienduizenden witte plastic bolletjes. Een oranje spulgoed helmpie. Houten stoeltjes, krukjes, stopmatrassen, putsies vol met goedkoop spulgoed. Philips ledlampjes, vriezers, vorfrolletjes, keukenpapier, zeeppompjes, Ikea-meubels, alle plastic en spul. 2 zakken peroxide en door de wien nog een laag plastic. Op Rotterdam platen, Rotterdam oog, veel verpakkingsmateriaal. En op Borkum 20 flat-screen televisies. In de zee drieën we een container met dibenzoïlperoxide en een container met lithium-ion-batterijen. Stofzuigerslangen, keukendoekjes, autodeuren, kunststof, spulgoed, hamers, kinderwagenwieltjes, gimpies, Italiaanse damesandaal maakt in Polen, krukkies, watteerde kinderjassen in blauw en roze, nog meer oprolde vliesdekens, Kia autobaan. Nog meer verpakkingsplastic, schelpvormige tuinmeubelkussens, knalroze stoelreugleuningss van kunstleer, ontelbare pompies van handzeepflacons, kussens en rode plasticene spulgoed klaksons. Een kilometers lang en 4 meter breed vloermerk van goed uit de containers van ons consumptiemaatschappij. Een goed vulde maaltijdsop van het plastic van ons wereld. Het juttersgeluk slaat dood en machteloosheid. Maar zo druk het bij de Zeediek dan nooit weest op het beeld. Bij het gebouw van het waterschap staan rijen auto's. Buurtzoekers ben wij. Stik en piepskum in een stek. Ik loop het slik in en ruim stukjes plastic op. Hardhouten tuinstoel, een oprollen matras, schoen, 6 geliekende kinderjassies, duizenden vrouwelijke sandalen, rollen, 1000 dingen, doekjes, nog meer verpakkingsmateriaal, lampjes, vorfrollen, ontelbare slankjes voor handzeeppompjes, autodeuren, kunststof, planten, meer matrassen, meer schoenen, meer slankjes voor handzeeppompjes, meer vorfrollers, beddengoed. De reder betaalt de kosten van het schoonmaken. En zo stond vandaag in de krant. En broert op een passend gebaar. Verbrandingsovens zetten de aanspoelde rommel om in stroom. Skiertark, nog meer verpakkingsmateriaal en fietsonderdelen. Miljoenen piepskumboltjes in het boeien woeien. Plasticene korreltjes in de bekken van vissen. Containers in de netten van vissers. Zeedieren verstrikt in voorwerpen. De zee slokt het giftige peroxide op. De verontreiniging is een tastbaar probleem. Het individu kan methelpen aan de oplossing. Van ons onmacht bevrijd komen wij in actie. Een krukje van een Quantum of Xenos of Xea of Ikea of Primark of Action of thuisbezorgd.nl of Amazon.com of Alibaba.com of Bol.com dobbert in de vloedlijn. Waardeloos worden. Wegwerpartikel. Ja, er is oog voor duurzaams, maar waar is de samenhang? Wie zet de wissels om? De EU is aan zet. Kussentjes, My Little Ponies, korven, tv's, Hawaii-shirts, koelkasten en hondenspultje. Wij willen goedkoop spul, vervoerd in piepskum en de containers van ons consumptiemaatschappij. Hartelijk dank, Hein Jaap. Op
13 februari hebben we het over die containerramp. Dan ben je al je meest van de eilanden, Ineke van Gent van Skimons Eeg is hier en dan hebben we het ook over dus plastic consumptie. Dus wees dan ook welkom. Volgende week hebben we hier de Frieske Homonologen, een theatervoorstelling die op de squallen draait. Die twee de Sjen litten zullen. Dus kom vooral Sjen uit van het theater horen. Of überhaupt dat je van gezellig giet horen. Ik wil iedereen heel graag bedanken. Eelco, Bart, Deadbeat Django, Hein-Jaap. Maar bovenal de meesten die hier rond het programma werken. Maar bovenal natuurlijk even Erik van Hoven. Applaus. Thanks very much. Wij zijn er Ore Wiekenberg. Voor de meesten in de zeel blow nog lekker hingen. En voor u, het team Iperup, nog even bedankt aan het Fries Museum. Bedankt speciaal de Fries Café Achterrieders. Ek dat je hem de meesten van het museum bij een hartonval bezorgen ha. Maar al je prachtige monteursvingers. En we zien hem graag nog een keer waarom. Waar die de auto wil mij dat ik nog of neem nog een drankje. Hartelijk bedankt. Tot volgende keer.